Deze 16,5. En dan moet ik hem eventjes ik moet hem even hier recht zagen aan één kant. En dan kan ik. Wel goed dammetje doet, denk ik.
Ja, de... Oké. Dan kom ik even bij je klimmen. Net lang. Als je geluid wilt hebben, dan kan je best hier stil liggen, want al dat water ketst door die... Oh ja, de schroef. Ja, lekker.
cola hier uitkrijgen. Nou, en of hij veel showtime krijgt. Oké, nou dat plaatje zoeken. Waarschijnlijk. Kan ik ook even checken of dit printje niet. Nou, jammer. Ja. Zie je?
niet weten. Was. Aarde. Eerst oppakken.